Sisa, welkom op mijn kanaal. En deze vlog is een beetje saai, maar nou ja, ik ben saai. Oké, ik hoop dat je toch wel van deze vlog geniet. I tried because editing is a pain in the ass. Dus ja, ik hoop dat je ervan geniet. Bye! Hi! So, dit is mijn solo date. Het is het eerste keer dat ik een soort solo date doe. Ik zie zoveel romanticize your life op TikTok. En sinds God and the weather heb ik dan besloten om een solo date te gaan doen. Ik ben bij CY en ik heb cheesecake, bread en een dessert. Ik heb cheesecake, strawberry cheesecake. Mijn drank moet nog komen, maar ik heb honger. Got it. Ik moet nu straks gaan eten. Dat wordt echt lekker. Ik ga even pijn naar Roma moeten zeggen. Maar misschien dat ik dat moet doen. Ik was van plan vandaag naar de car wash te gaan, want mijn auto ziet er naar uit. Maar het regent. Moet ik nog gaan? Ik denk dat ik toch nog ga gaan. Ai, baya. Ik heb opgemerkt dat ik ervan hou om te zoeken. Ik ben nu bij, hoe heet het? All Star Wangtam. Ik had een even sweater ding gezien wat hij echt leuk vindt. En dat ga ik voor hem halen. Laten we hopen dat het er nog is. So, let's go. Maar ik weet niet welke maat hij
얘들아. Die mensen naar opa? Daar. Daarom breng je kersen voor daar. Mm-hmm. Oh. Zie je, mijn auto is schoon. Ja, nee. Altijd is nog speciaal. Het is speciaal schoon gemaakt, zie je, zie je. Bij een car wash. Ja? Opa, ik was die auto niet zelf. Car wash, eigenlijk. Welke heb je daar een car wash? 150 binnen buiten. 150? Ja, binnen buiten. Ah, ja, is goed. Is goed, ja. Is goed, kom, ja. Oei. Wat ga je doen met 150 of 150? Wat ga je doen? Wat ga je kopen? Lekkers. Lekker, ja. Lekkers alleen. Dat gaat goed worden. Huh? Waar? Nandi? Oh, ik dacht op Domburg als vorige keer. Als je niet, dan moet daar gaan. Het is 1 juli hoor. Dadelijk is die persoon niet open. Ja, allemaal is goed. De Chinees. Nee, de Chinees. Dadelijk als de Chinees niet heeft, dan moet je bij die andere man gaan dat wangen tot op. Nee. Nou, daar op bij Domburg ben ik. Ja. Oh, dingen heeft. Hoe heet hij? Jamie. Jamie. Oh my god.